In Theater Romein in Ljouwert wierd de eerste dag van het tattoo-festival Stay True Tattoo Party. Verneemde tattooartiesten lieten in verschillende zalen haar een kunsten zien. Wat laat je zetten op dit moment? Een roos op mijn bovenarm, ja. En is het een speciaal design? Nee, het lag hier gewoon. Ik bedoel, je mag vandaag tattoos uitkiezen die al zijn ontworpen van tevoren. Dus, en ik wou al heel lang een roos op mijn bovenarm. Dus ik dacht, dat neem ik. Tattooartiest Rinto Bekkema viert met het festival dat er 30 jaar in het vak zit. De burgemeester is verneemd om zijn creaties die zijn klanten ook grutsk showen. Ja, tof. Ik kom voor de meeste zin die ze net met pensioen is maar knuffelen, tuten, cadeautjes. Ja, het is een groot feest. Ik hou net zo van jetties, maar dit is een geweldig feest. Dus dit, ja. Je kunt wel omgaan met alle aandacht die nou naar je tag gaat? Ja, maar ik ben blij dat ik net een reality soap had. Dat ik het elke dag om me door had. Maar nee, het gaat nog wel. Wat is het, Krek? Wat heeft het gekregen? Een oeltje. Ja, nog net helemaal hoor, maar het begin eerder. En waarom heeft het voor deze kiezen? Mijn dochter die zei altijd en dan wil ik direct een oeltje. En dan nam ik haar altijd aan een oeltje. Het festival is morgen nog.